ودابا انتينا فكرتينا في زمان، رجعتينا للور. انا ديال رجعتينا بزاف للور، كنتفكروا ملي كنا صغار. Vanuit het Starlight Museum zijn wij aan de slag gegaan met een groep Marokkaanse gastarbeidersvrouwen, omdat wij binnen een expo rond liefde en migratie de verhalen van deze vrouwen eigenlijk graag aan bod wilden laten komen. Wij hebben 2 jaar met deze vrouwen gewerkt, omdat wij ook investeren in langdurige relaties met onze verhalenschenkers en ook omdat deze vrouwen vaak niet gerepresenteerd worden in tentoonstellingen en dat wij als museum eigenlijk een soort van brug slaan van hoe kunnen we in een soort van traject werken aan bewustwording rond eigen erfgoed, het belang van uw eigen verhaal te vertellen. Dus op dat moment liepen we in het verhalenhuis van Rotterdam een tentoonstelling rond Marokkaanse migratieverhalen. En ik wilde heel graag eigenlijk dat mijn vrouwen, de vrouwen van die tentoonstelling, ontmoeten. En eigenlijk 1, de tentoonstelling konden zien en 2, in contact konden komen met iemand die zijn verhaal verteld heeft voor een tentoonstelling en een beetje kan vertellen over de impact dat op haar heeft gehad. Sinds iets langer dan een jaar werk ik in het verhalenhuis. En dan doe ik hetzelfde als mijn collega's. Als mensen komen, dan zeggen we welkom, zetten we koffie en luisteren we naar verhalen. En, Mijn man was eerst gekomen in 1964. Hij is al met een contract gekomen naar Luik. In de mijn gewerkt. En dan daarna, 10 jaar na, ik ben gekomen. Wij zijn veel bij Marokkaanse mensen in Rotterdam geweest. De combinatie van op een plek te zijn waar dat je zo goed onthaald wordt, waar dat je ziet van mijn geschiedenis wordt gerepresenteerd, werkte heel versterkend. انا بغيتكم تفكروا واحد جبت واحد الحزام تاع القبايل بالي معليش بالي. De vrouwen hadden zelf ook wel wat foto's en objecten meegenomen om daar hun verhaal te vertellen. En die foto's en objecten in die context daar bespreken, gaf eigenlijk het hele project een soort van boost, omdat iedereen werd zich zo bewust van, het is belangrijk dat we dit doen. Plus, zij zagen daar effectief ook mensen die hadden deelgenomen aan de tentoonstelling en zagen ook de trots van die mensen, waardoor dat mijn vrouwen, om het zo te zeggen, ook echt wel daar vertrokken zijn van, ik heb thuis nog foto's, ik wil dat en dat nog aan u tonen. Dus hij heeft het project zowel in een stroomversnelling gebracht. Ja. Ga ook naar Antwerpen, hè? Ja. Juist. Ja, de uitstap naar het MAS was eigenlijk heel, op verschillende vlakken heel leuk. Omdat ze eigenlijk dichter bij huis een tentoonstelling bezochten in het MAS rond feest, waar dat ook Marokkaanse huwelijken en huwelijken in het algemeen aan bod kwamen. En ze eigenlijk, dat we heel dicht bij het thema liefde kwamen. لا اسم مغربي هذا تركي هذا مغربي حلوه هي فيلوفيتس صافي الكسوه الطنجاويه ولات مليون ماشي احنا عاد نشتناو ولا شيء مليون. Ik wilde eens op een heel andere manier met hen herinneringen ophalen. En ik had eigenlijk in een aantal gesprekken daarvoor bij de vrouwen proberen zoeken van wat zouden jullie graag doen en we zouden eens iets creatiefs samen willen doen. En een van de vrouwen wilde eigenlijk heel graag tekenen. En zo kwam ik eigenlijk op het idee om een soort van workshop rond kleurplaten te ontwikkelen. En dat ze eigenlijk kleurplaten konden kiezen die bij hun leefwereld aansloten. En dat het kleuren eigenlijk een soort van manier was om herinneringen op te halen. شوفوا هنا شي حاجه عجباتكم تستوشلون وديوها سهل هاد الديكور من الفوق ولا كيما بغيتو تصايبوا
حنا نصايبوا داكشي وبحال نهضروا على العرس ديالكم وكي دوزتوا دوك الايام. شوفي شفت هذه قلت هذه ديال خالتي خديجه. هذه ديالي. En ik merkte dat zij dat heel fijn vonden om eens op die manier, zo niet gewoon we zitten rond tafel en iedereen vertelt om de beurt zijn verhaal, maar aan de hand van ja, hoe ze hun kleurplaat hadden ingekleurd, welke kleuren ze hadden gekozen, welke herinneringen dat aan hun eigen huwelijk naar boven bracht, dat wel een heel fijn moment voor hen was. En dat heb ik eigenlijk door het hele traject wel proberen doen om ja, dat het voor hen ten allen tijde fijn, veilig, comfortabel aanvoelde. En ja, dat was eigenlijk wel. هنا كاين لي زارشيف بحال دابا اش حنا اللي بغينا القصه ديالنا والقصه ديالكم زعما واش ما بين دابا 100 عام ولا 200 عام يجيو الناس يلقاو Toen de vrouwen eigenlijk hun verhaal in het museum zagen, was het echt wel een moment van trots. Ik heb zelf het geluk gehad om dit traject te mogen begeleiden en de vrouwen te mogen leren kennen. En ik vind het heel fijn om na 2 jaar de evolutie te zien van je stapt naar een groep vrouwen om te vragen van vertel jullie verhaal, ik ben bezig met een tentoonstelling, deel jullie verhaal, dat is belangrijk. En dan gaandeweg hun verhalen te leren kennen, hen vertrouwd te maken met het concept tentoonstelling, met de concepten erfgoed. ماتت بجوجهم ماتوا بقات غير السع ديالي باقا وانايا وهذيك الاخرى اللي حدايا كلهم ماتوا مساكين. Zij zagen hun verhaal tussen andere verhalen staan. Dus zij zagen ook dat hun verhaal over liefde, hun migratieverhaal eigenlijk in een wijdere geschiedenis past. En anderzijds ja, was het ook best confronterend. Omdat niet alle verhalen zijn positief. Dus de vrouwen hebben ook wel een aantal pijnlijke zaken verteld. Dus ja, elke keer als je het verhaal ziet of filmpje bekijkt of objecten bekijkt, komen die gevoelens ook wel boven. Dus daar moet je denk ik in zo'n traject ook plaats voor kunnen maken. شكرا يعطيك الخير شكرا كنقول لك زعما حنا اللي جينا من البلاد راه القصه تاعنا شو كونت يا ما اليوم ما تجي لهاد البلاد تعرفي كل شيء ماشي بحال ديك ماشي كي ديك الوقت بحال اللي راكي جايه لواحد العالم غامض ما كنتوش تعرفوا فين جايين ما تعرفوش يعمل ولادكم ولادكم تعرفوا القصه ديالكم كان اللي يعرف تعرفوا واش داز عليكم كان اللي يعرف كان اللي ما يعرفش كان اللي يعرف كان اللي اللي جاو من المغرب مساكن في الستينات بحال راجلي جا في 64 راه سوف راه خدم في المينا خدم في ميتالوجي خدم حتى هما تعذبوا ضربوا تماره مساكن. القصه ديال الرجال خصهم يكونوا لا بصح القصه راه غتخلعي كاع وقيل اكثر من العيالات. داكشي انا علاش كاع قلت زعما تجيو حتى اليوم نكملوا داكشي اللي بدينا حيت مشينا لهولندا مشينا جينا لماص داكشي قلت لها واش غنخرجوا مازال لا والو قلت لها بغينا نخرجوا. حنا درنا اللي علينا الا عجب الناس حنا فرحانين حتى حنا راه عجبنا هذا الشيء جينا شفناه اليوم. ايوا قلت لها انا كيعجبنا كنعاودوا القصه كيفاش جينا وكيفاش فرحانين باش نشوفوها ويشوفوا ولادنا ثاني واخا تكون غير قليله ديك الذكرى تبقى الناس الاخرين من يجيو مورانا الذكرى تاعنا حلوين تاع دروكا يا معلوم لا حتى اليوم يقدر كاين. In zo'n traject, ik denk dat je zoveel mogelijk aansluiting moet zoeken bij de leefwereld van je doelgroep. Daarnaast moet je in zo'n traject ook altijd blijven rekening houden met de noden en de voorwaarden van je verhalenschenkers. Dus het is eigenlijk wel een constante wisselwerking waar dat denk ik eerlijke communicatie het belangrijkste is en het vertrouwen dat je opbouwt en dat je eigenlijk moet, dat eigenlijk gedurende heel je traject cruciaal is. اخر كان ديما زعما عجبني الحال بزاف بزاف بزاف
شكرا لكم، شكرا. اختار خالتي هولندا ما ان تنساش شاء الله، فتيحة. ان شاء الله. اننا الا كاين شي حاجه ندسوها ونخليو لي سيفونير وكل شيء، وربما شي نهار عاودت حنا يتحطوا هنايا ان شاء الله. Wat ik zelf ook heel fijn vond, is dat achteraf, als dan ook die vrouwen de tentoonstelling zien, de reflex hebben van ja, ik ga toch ook mijn foto's goed bijhouden of ik ga thuis toch eens kijken naar dat of dat object, want wie weet komt dat ooit ook hier in het museum. En die bewustwording rond erfgoed, daar gaat dit project eigenlijk over. Het gaat niet enkel om een tentoonstelling samen maken, maar dat een generatie eigenlijk beseft van ons verhaal is belangrijk en moet doorgegeven worden.